Deelnemers aan de 73e editie van de Kuijer-Alversterre-tocht binnen van Moorn, na 12,1 kilometer en 5 dagen rennen, aankwam in Ljouwert. En daar wachten de goed 800 deelnemers een feestelijk welkom. Prachtig is hij. En dat doe je dan alles even dat ene, maar ik vind het prachtig. Stjonkende wies maar. Ja. Nou, voor mij een geweldige editie. Als je dat vergelijk je met vorige week, toen hebben we het waar ik bezongen. Het soort Rijnen. En het is nu 4 dagen prachtig mooi waar geweest. 4 dagen van de wien is er doen. En 1 dag joet wat zin in. Maar de joet weet ik wat een warmere dag, dat kwam mooi uit. Voor Dirk van Wier wie het de laatste keer. 25e keer en dat is eigenlijk voor mij een jubileum. En ik eigenlijk een punt om te zeggen van nou is het een keer mooi geweest. Is het echt zo? Ja, waarschijnlijk ja. Ja, ik door wel te zeggen dat het, ja, het is saai is mooi. Hallo, alles goed? Ja, perfect. Hartstikke een prachtige tocht. Een beetje een raar einde zo met de slippertjes. Maar, Wat is er met de slippers? Nou, ik had een beetje last van mijn voeten vanochtend, dus ik kon niet in mijn schoenen komen. En ja, dan is het uitstappen of doorgaan. Moet je iets improviseren. Ik zie het. En ik had nog een paar oude bijen-slippers, dus ja, die kon ik nog goed gebruiken met een beetje duct tape. Nou, hop. Kwam die in dus maar slippers door de streek. De oor vond het maar een makje. De weerbericht maar niet wat slecht in het begin, maar viel allemaal met. Ik een piece of cake, een beetje Engels erbij. Dus Moest maar de voeten. goed, 1 klein blaadje, meer net.